Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. Een flinke schrik, dat kreeg Curaçao toen gisteren duidelijk werd dat er een busje in de brand stond op een parkeerterrein bij het pompstation in Rio Canario. Het busje brandde volledig uit en beelden daarvan waren snel te zien op sociale media. Mensen waren bang voor explosiegevaar omdat het dicht bij een pompstation stond. Uiteindelijk was de brandweer snel aanwezig en is er verder geen brand overgeslagen. De politie zoekt verder uit waarom het busje in brand is gevlogen. Tijdens een overleg van ministers van Justitie van Nederland, Curaçao, Aruba en Sint Maarten is bepaald dat Nederland 4,4 miljoen euro gaat uittrekken voor de politiekorpsen van Curaçao, Aruba, Sint Maarten, maar ook die van Bonaire, Sint-Eustatius en Saba. De afspraak werd gemaakt om op die manier de regionale slagkracht van de verschillende korpsen te verbeteren. Het geld gaat dus naar politieonderwijs en moet voortbouwen op een proces dat 3 jaar geleden is gestart om te zorgen dat de korpsen beter kunnen reageren op acute situaties. Bij Jantiel in de Caracasbaai is gisterochtend een man omgekomen. Het was een visser en zijn bootje was omgeslagen. De kustwacht moest eraan te pas komen om hem met een helikopter uit het water te halen, maar kort erop overleed de man. Onderzocht wordt hoe het ongeval precies heeft kunnen plaatsvinden. Bearing Point Caribbean heeft gisteren een opmerkelijke actie aan willen geven dat de continue kritiek op Peter Grotens, die eigenaar zou zijn van het veld Salu, onterecht is. Daarmee wil Bearing Point Caribbean aangeven dat de aanhoudende kritiek nergens op is gebaseerd. De afdruk van het kadaster moet dat aangeven. Het is niet gebruikelijk dat een bedrijf op die manier terugslaat op aanhoudende kritiek, maar volgens Bearing Point Caribbean is het inmiddels nodig. Volgens het Sint-Elisabeth Hospitaal zullen mensen van wie de operatie deze week is uitgesteld nog tussen de 4 en 12 weken moeten wachten voordat ze alsnog kunnen worden geopereerd. Dat is een gevolg van een situatie die deze week ontstond toen het CEOS bekend maakte dat vanwege materiaalschaarste alleen nog maar de spoedeisende operaties door konden gaan. De regering maakte erop meer dan 2 miljoen gulden over. Dat is volgens het CEOS zeer welkom, maar dat betekent niet dat alle uitgestelde operaties direct kunnen worden uitgesteld. Ze vragen de betrokken patiënten om meer geduld. Een hele moeilijke en treurige situatie, dat zegt minister van Sociale Ontwikkeling, Arbeid en Welzijn Hensley Koeiman over de werknemers van het Venezolaanse consulaat. Zij zijn al 7 maanden lang niet betaald en dat heeft tot ernstige problemen geleid. Hij gaat vandaag met ze spreken, maar weet niet precies wat hij voor ze kan doen, omdat het gaat om een ander land dat haar eigen burgers niet betaalt. Dat is iets anders dan een bedrijf dat bijvoorbeeld failliet gaat, aldus Koeiman. Toch wil hij horen wat hij kan doen voor de werknemers en of er een oplossing mogelijk is. Team Curaçao is gisteren vertrokken naar Nederland. Ze gaan daar meedoen aan het World Port Tournament in Rotterdam. Het wordt de 15e editie voor het toernooi, waarna behalve Curaçao ook Japan, Amerika, Nederland en Taiwan aan mee zullen doen. Team Curaçao bestaat voor een groot deel van spelers uit Santa Maria Pirates. Ze waren gisteren zeer enthousiast met vertrek en Curaçao hoopt ook dat ze hoge ogen zullen scoren. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands, elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.